Wist je dat het heel erg makkelijk is om een paddenstoel te tekenen zoals ik ze altijd teken? Begin met het maken van de stam en maak die aan de boven- en aan de onderkant dicht met een halve cirkel. Maak wat stipjes, teken een hoedje van de paddenstoel erop zoals dit en vul de rest nog wat op met nog wat extra stippen. Maak aan de onderkant van de paddenstoel nog wat strepen, voeg hier en daar nog wat extra lijntjes toe als glansje van de paddenstoel, zet wat gras eromheen voor wat leuke aankleding en dan kleuren maar. Als je de klassieke paddenstoel wil, dan kies je uiteraard voor rood zoals ik hier ook doe en dan laat je de stipjes wit. Kleur de stam nog wat in met een lichter kleurtje, maak de onderkant van de paddenstoel nog wat donkerder en tada! Je paddenstoel is gemaakt. Heel erg simpel, maar altijd cute.